140 jaar, hoe ga je hem dat zo lang volhouden? Ja, terug in, hè? Gewoon terug in. Nee, ja, natuurlijk wel. Mijn voorouders en mijn ouders die hebben het opzetten en wij zijn terug in. En met heel soort plezier. En een hartstikke mooi vak natuurlijk. Had het wel eens even knipt, bijvoorbeeld in de crisisjaren? Ja, zeker wel. De laatste in 2013 en 2014 was voor ons heel erg dreig. Dan heb ik wel eens gedacht van, red ik het allemaal wel? En nou de laatste 2 jaar gaat het weer hartstikke leuk. En trekt de handel weer aan. Ja, want 140 jaar, er zijn net zoveel bedrijven die het zo lang volhouden. Nee, nou goed, in de historie is het wel een paar keer eerder moeizaam geweest. Mijn pa een keer failliet geweest is. Mijn heid is jong overleden in 76. En toen werd ik dreig van het bedrijf en van mijn en van mijn broer om terug te gaan. Ja, dat is wel knap, hè? Want je huid voelt het bij wij en je man moest het eigenlijk oppakken. Maar jongens die toch net klaar winnen voor het bedrijf. Nee, inderdaad. Mijn heid was 52 en dus mijn kreeg 50. En mijn broer weer 21 en ik weer 15. En toen had dus mijn broer het terugzetten en ik heb ook wel geholpen, maar ik zie het nog squallen. En we zijn nog wat minder tijden gaan. Hoe is het nou? Staan we goed voor? Ja, we staan er na een paar hele moeizame jaren hebben wij de waai weer naar boven gevonden. En op het moment is het hartstikke druk. En de orders stromen goed binnen. Dus klanten investeren weer goed. Dus wij zijn hartstikke tevreden.